Hoi en leuk dat je kijkt naar een nieuwe juffenvlog. Het is vandaag woensdag 31 maart. Ik ben juf van groep 4-5, 5 dagen per week en ik neem jullie mee. De dag waar ik al zo lang naar uitkijk. Ik ga het vandaag aan de kinderen vertellen. Wat ga ik vertellen? Dat ik zwanger ben. Ik geef wel eerst een rekenles en daarnaast pauze. En dan na de pauze geef ik een dicté. En ik heb hier zinnen bedacht. En dan moeten ze bij iedere zin van mij een bepaald deel vervolgens onderstrepen. Ik ben benieuwd wie het doorheeft. De zinnen zijn: wist je dat het bijna vakantie is? Eind april gaat juf Charlotte verhuizen. Het is lekker weer. Ik heb ook gewoon een blanco zin ertussen gedaan. En dan: een baby drinkt melk. Nou, die zinnen. En dan zeg ik vervolgens: oh wacht, schrijf even op in haar buik heeft. Dat doe ik helemaal aan het eind. En dan moeten ze dus bij iedere zin iets onderstrepen. En daar komt dan wat uit. Lieke is er ook. En Angela die komt ook. Ik begin dus met rekenen en dan begin ik met groep 5. We hebben het over de kalender en over de maanden en de dagen. Groep 4 is bezig met digitaal klokkijken. Dat is best lastig. Dus als we de ochtend gehad hebben met rekenen, hebben we pauze. En ik ben echt aan het aftellen, want daarna ga ik het vertellen. Daarna hebben we spelling. Nou, waarschijnlijk ben ik er dan voor de helft bij met mijn hoofd. Maar goed, dat... Ja, dat merk ik wel. En aan het eind van de dag hebben we vreedzame school en ze mogen nog even aan hun weektaak werken. Ik moet vandaag ook gelijk om 3:05 weg, want ik heb een echo. En vanavond maak ik het bekend op social media. Dus voor mij is dit een hele bijzondere dag. Maar de kinderen komen, dus ik ben heel snel stil. We beginnen met rekenen. En wie weet wat het doel is vandaag? Of waar we eigenlijk de hele week mee bezig zijn? Hassan? Over de maanden. En hoe noem je dat? De kalender. Je hebt verschillende soorten kalenders. Daar hebben we het al over gehad. En vandaag gaan we het hebben over hoeveel dagen in een maand. Nou, en ik had tegen jullie gezegd, als je klaar bent met de klokken, mag je zelf weten of je samen memory gaat spelen, of aan je weektaak gaat, of nog op het Chromebook oefent. En jullie kiezen voor het memory spel. Maar dat gaan jullie niet 20 minuten doen, toch? Ook nog aan je weektaak. Nou, dan loop ik verder mijn rondje. Gaan we even hier kijken. Jij bent nu aan je weektaak? Ja. En wat is je vraag? Ik zag bij Saïd dat het allemaal best moeilijk was. Je zag bij Saïd dat het moeilijk was? Ja. Dus eigenlijk heb je nog niet gekeken, maar je dacht help. Ja. Oké. Okay. Vind je het dan goed als ik wel tegen je zeg dat je eerst gaat kijken? En als ik dan mijn tweede rondje loop, dat ik dan echt ga kijken of je echt, echt hulp nodig hebt. Ja. Dus kijk eerst goed wat er staat. Lees deze. Goed kijken. En misschien kun je alvast wat sommen uitrekenen. Dan help ik je zo meteen in de tweede ronde. Ja. Ja? Wel zachtjes bij de memory. Oké. En jij hebt gekozen voor extra oefenen. Ja. Net liep ik langs jou. En jij bent bij mij komen zitten. Ik ben in rood. Oh nee, dat is onweer. Ondertussen ga ik de digitale klokken ook nakijken. Stel, er zijn kinderen die heel veel fouten hebben, kan ik ze gelijk bij me roepen. Ik ga jou helpen. En over 13 minuten gaan wij eten naar buiten. En daarna hebben we een dicté. Oké. De pauze is voorbij en ik heb alle taalschriften klaar liggen, want we hebben een 5-zinnen-dicté. En als ik je naam noem, of nee, de klassendienst mag het zo even uitdelen. Je hebt alleen een potlood en een gum nodig en dan gaan we beginnen. 5 zinnen zijn het. Als je niet weet hoe je iets moet schrijven, dan doe je wat jij denkt en dan kijken we het daarna na. Eerste zin. Wist je dat het bijna vakantie is? Schrijf maar op. Wist je dat? Goed zo. Schrijf op. Eind april gaat juf Charlotte verhuizen. Adam? Ga je echt eind april verhuizen?
nou, niet helemaal aan het eind. Het is lekker weer. Schrijf op nummer 3. Het is lekker weer. Nummer 4. Een baby drinkt melk. Maakt niet uit. En vertel ik zo wat jullie moeten onderstrepen. Gisteren hadden jullie het zelfstandige naamwoord. Oké. Let op. Want eerst wil ik dat jullie wat gaan onderstrepen. Dus pak het kleurtje. In de eerste zin onderstreep je wist je dat. Wist je dat? Onderstreep, wist je dat? Met een kleur. Met een kleurtje, ja. In de tweede zin onderstreep je juf Charlotte. In de derde zin onderstreep je niks. In de vierde zin onderstreep je een baby. En nu wil ik dat jullie nog opschrijven in haar buik heeft. Wat staat er dan? Zeg maar hardop. Ik ben zwanger, jongen. Eindelijk. Ja? Ja, echt waar? Dat was ook mijn gedachte. Ja? Nee, je hoeft het niet op te schrijven. Ik wilde aan jullie vertellen. Kijk, daarom draag ik van die beide dingen. Er zit een babytje in mijn buik. Cool, hè? Yes. Ik wilde het al zo lang aan jullie vertellen, maar ik moest mijn mond nog houden. Jij zei, wist er in wel. Maar ik moest mijn mond nog houden en ik wil dat iedere dag tegen jullie zeggen. Noor vraagt sinds wanneer. Weten jullie nog dat ik in januari moest een keer naar het ziekenhuis? Ja. Nou, toen hadden ze die eileiders doorgespoeld. En gelijk daarna was het raak. Dus dat ik laatst op tijd weg moest met Sven, dat hij me kwam ophalen, toen hadden we een echo. En vanmiddag heb ik ook weer een echo. Waarom? Ja. Wat wil je dat het is? Als het maar gezond is. Maar is het, wil je dat het een meisje? Het als het maar gezond is, echt waar. Ik hoop een jongen, dan kan ik met jullie gamen. Esma. Ja. Weet je nog dat jij naar mij toe kwam? Ik had een positieve zwangerschapstest op zaterdag. En op maandag stond ik hier voor de klas. En ik wilde het liefst tegen jullie allemaal zeggen, maar ik had met Sven afgesproken dat ik wel echt nog even ging wachten. En Esma komt naar me toe met een tekening en ze kijkt me aan en ze zegt, jij hebt een baby in je buik. En ik kreeg het bloedheet. Ik denk, hoe weet jij dat nou? Je had gelijk, Esma. Adonai zat laatst hier op de grond en ik zat daar. En hij zegt uit niets, juf. Dus ik zeg ja, tijdens het lezen, zegt hij, ik denk dat jij een baby in je buik hebt. En toen zei ik nog, Noor, vind je me dik? En toen zei jij, nee, je bent juist dunner geworden. En toen dacht ik, jullie moesten eens weten, ik ben juist niet dunner geworden. Ik ben alleen maar aan het groeien. Maar ik dacht ook wel. Nee, met die trui niet, maar moet je kijken. Oh. Dit had ik niet hoor. Ik had echt niet zo'n buik hoor. Echt niet. Het was juist aan mijn hartkoper. Toen ik je het zei, toen dacht ik, was haar buik niet ietsje kleiner? Ja, ja, je hebt het ook of al gezien. Iets meer ja. Juffrouw Diewertje D. van Duimen had een hoed met gele pluimen. Ik heb een echo. Sven is hier zo meteen. Ik heb vanaf morgen oudergesprekken. Angela is hier nog heel even bezig. We hadden allemaal opstekers geschreven voor elkaar. En die worden nu in de box gedaan. We checken even welke namen er allemaal
voor wie er iets gezegd is en voor wie nog niet. En ik moet naar de wc en dan ga ik naar huis. Misschien dat ik verder nog wel even vlog hoor, maar dan weten jullie het in ieder geval. En nu ben ik thuis. Een week later. Ik heb die dag niet meer gevlogd. En ik heb die avond heb ik op Insta en Facebook en YouTube bekendgemaakt dat ik zwanger ben. En ik had verwacht dat er reacties op zouden komen. Maar zoveel en zoveel lieve berichten. Wauw. Echt wauw. Sprakeloos. Ik vind het zo onwijs leuk om te zien hoe jullie meeleven. En ja, jullie... Een heleboel vaste kijkers die me al langer volgen, die weten dat we al een tijdje bezig waren. En ik vind het ook mega tof om te zien dat er gewoon zoveel nieuwe mensen bij zijn. Dat er mensen zijn die mij ontdekt hebben door die video waarin ik het aan iedereen bekend maak. En dat jullie ook op die abonneerknop drukken. Echt, het betekent heel erg veel voor mij. Heel erg bedankt daarvoor. Volg me vooral op Instagram als je dat nog niet doet. Want daar deel ik heel vaak dingen die echt nu gebeuren. Natuurlijk op de dag zelf. Heel erg bedankt voor het kijken naar deze video. Ik hoop dat jullie hem leuk vonden. Laat even een duimpje omhoog achter. Dat vind ik heel tof. Even bij deze. Gewoon even doen. En tot de volgende keer. Doei!